Het wie wordt warmer als juster, zo viel dat ik aan. Van de morgen weer al volle warmer en de zinnen weer er flink bij, ik meer als juster. Maar ja, zo zou het net blijven, want de bewolking zou staan gewoon meer en meer nemen van de midden. Wel, joen en vannacht, ja, kon eens op wat ruim, maar daar blijft het ik bij. Dat zal net al te volle wezen en ik denk dat wij vannacht temperaturen hadden tussen de zon en de 9 graden, wat nog altijd een tiergeheeg is voor de tijd van het jaar. En de wind uit zuidelijke richting waai, matig en vrij krachtig, misschien uit een toch zelfs krachtig in het kust- en waardgebied. En dan zetten we op naar morgen. Dat is een heel oordelige zoet. Bewolking, maar vooral letter in de maandtijd of in de midden en in de joentijd rein. Soms reint het even stevig, dat geldt vooral voor het oostelijke pad van de provincie. Het westelijke pad heeft het meest droeg waar en de eilonen hebben zelfs kans op zinnen en heel dal droeg waar. Dus het betere waar in het waardgebied steeds maar. Ja, de temperaturen man. Tolwoont 14 graden, nog altijd een te hoge temperatuur voor deze tijd van het jaar. En de wind die komt uit de zuidelijke richting waai en die zal zwak of matig wezen, steeds maar meest matig. Dan terug naar het fruitsjoch. Sneeuw, snijden manje. Dat zijn 3 dagen op een richtje met temperaturen noemen bij de 10 graden heen. En dat is een gewone temperatuur voor deze tijd van het jaar. Op sneeuw nog wel wat zinnen en het lijkt toe daar droog te blijven. Op sneeuw een protte bewolking, misschien wat lichter rein, maar het stelt net volle var. En op manje toch ik wel rein en bewolkt waar. Ja, dan wordt het een heel oorwaar type. Nou ja, en hoe het verder uitpakt, ik denk dat het wisselvallige waar Takamieke nog wel even terugzet en dat het staan gewoon weer ter wordt. We maken morgen maar weer even in het waarsje.